Het miljoenenproject Holwert on Zee stiet vaai. De provincie hier 10 miljoen euro kreeg om de zeediek trot te stekken. Maar het college houdt nou een negatief advies over het project. Nevens deputaire Klaas Fokkinga kan de natuurlijke variant van Holwert on Zee net uitwerken worden. Het idee nou zou het te volle afwijken van de oorspronkelijke plan uit 2018. Ik praat er terug met politiek verslaghouder Onno Valkena. Onno, het yield eerder, de ambitie eerder al jaren. Maar de kar van het project wordt nou net makken. Waarom? Nou, de politiek weer heel lang heel enthousiast over Holwert on Zee. In de gemeente, bij de provincie, ik in de Tweede Kamer. Ja, het dwarp groeien en bloeien litten. Loon en zee maar wat verbinden. Het wetter erom te jaan. Al je prachtige ideeën. Maar ja, op dit moment neemt de scepsis heel bot daar. Zeker op het provinciehuis. Het gaat dan om de onderhoudskosten op langere termijn. En ik is er twijfel, onder andere bij CDA en VVD, hoe de economische budgetting van die natuurlijke variant dat de projectgroep Holwert on Zee nou verkeersen had. Nou, dat had laat daar een negatief advies van deputaire Steerten. Dat wat van de morgen presenteren in Tresor. En deputaire Klaas Fokkinga, ja, die motiveren dat negatieve advies sa. We zijn even weer omgegaan naar 2018, wat plan toen op tafel lag. En toen werd ik de steden 10 miljoen aan keppel hebben. En toen hebben zij nou ook aan het te houden. Maar de wil onjaan dat het plan ganz oors is. En dat wij gewoon dan de steden adviseren moeten om het verder net uit te werken. Maar had er nou maar zo'n beetje betrouwen is, waarom beslist de deputaire dan net om ermee op te houden? Ja, dat kan iemand net besluiten. In de democratie hebben provinciale steden het lijstste wut. Nou, er zitten in provinciale steden partijen die nog heel niet achter de ambities van Holwert on Zee staan en ik achter het project. Ja, en een van die partijen is opmerkelijk genoeg de Friesk Nationale Partij van deputaire Klaas Fokkinga. Nou, fractievoorzitter Siebe Knol, die zei van wij kennen op dit moment Holwert on Zee net versoepelen. Absoluut net. Nee. Dit zijn meerskipsinitiatieven, ontstaan uit de meerskip. Nou, dat verhoort wel eens. Wij hebben dus bedenkingen bij sommige aspecten van het plan. Maar dan maakt het maar hoe hen, dan maakt zien hoe kind wel. De meeste bij het zien hier aan de gang west. Als je op deze wijze het enthousiasme in de meerskip de nek omdraaien, ja, dat is vrij ingewikkeld en we vinden dat moeilijk te verkeerpen. Maar hoe verdeeld is de volslijne politiek eens? Nou, want nota weer er wel een meerderheid voor, want je hier natuurlijk de coalitiepartijen, dat de FNP in zit, en ik CDA, Partij van de Arbeid, VVD. Maar ja, het college van deputaire Steerten leidt nou een negatief advies op tafel. Ja, en daar toch verrooien die politieke verhoordings. Dus het kan wel eens een hele spannende stemming worden op die eerstvolgende Steerten-bijeenkomsten dat Holwert on Zee op de politieke agenda staat. Duidelijk, Onno. We komen aan een bedrijf waarom. Dan terug naar het plak dat het alweer omdraait. Want in Holwert is verslaghouder Mats Schiets. Mats, hoe is daar reageerd? Nou, mij een heel soort onbegrip, Timo. Ik denk dat het juist wat is. De initiatiefnemers van Holwert on Zee hier dit negatieve advies beslist net oncommission. Sterker nog, Oron Maralien waard een passenconferentie van de stuurgroep Holwert on Zee, waarin ook de provincie zit, nog een positief advies doen om de plan trot te zetten. Green Ljocht. Er is dus blijkbaar in korte tijd een omslag maken. En dat komt het on bij de initiatiefnemers. Ja, en dit geluid hebben we natuurlijk net yet. En dat is echt iets van de laatste weken. Dat er iets is ontstaan, werd vertrouwen voort is op een of andere manier. Ja, en ik weet het nog maar, dat is verkiezingsspanning. Ja, snap ik. Maar laten we de wijze dingen normaal wel dwambrengen. Holwert on Zee is geen politieke speelbal. Nou, de plan die ben al lang lien uit eindzet. Er is yield sammelen. Is er nog wat toekomst voor het project? Nou, op deze wijze wordt het wel lastiger. Maar aan de ene kant was er zelf ook zei, het project rint al een heel skoft. Het project rint al meer dan 10 hier. De harrier in Holwert in het MFA in die tijd een heel soort geerkomsten west. Ook voor de inwoners van het dorp. Er zijn in die tijd een heel soort onderzoeken uitgevoerd. Er is meer dan 50 miljoen euro voor het project ophellen. Maar ja, we zijn nou wel op het moment de schepper de groen in of net. Ja, en dit negatieve advies maakt het wel een stuk dreger. En kan Holwert on Zee wel trog in ijs zonder stiepen van de provincie? Nou, dat wordt denk ik heel dreig. De provincie Friesland is een hele grote speler, een hele grote partner in dit project. Zitten ook al jarenlang bij deze Oelisse, bij de stuurgroep. En ik leid deze vraag van de middag ook voor om Marco Verbeek. En hij weet daarin eigenlijk heel duidelijk.
Zonder de provincie, dat is onmogelijk. Zonder provincie acht ik volstrekt kansloos. Want de provincie gaat over vergunning, gaat over het gebied, die heeft die rol. Dus ja, zonder de provincie kist gewoon de door dicht worden en dan is het wenkend perspectief van de waardekust daarmee voort. Dus wat de steden eind februari zeggen, we stemmen er net maar in, dan houdt Holwert ons op. Dan houdt Holwert ons op, dan loop ik de complete financiering uit het plan. Hè. Misschien behouden ze het 10 miljoen van de provincie, maar de baten van 166 tot 199 miljoen, ja, loekst echt uit de regio waar je. Dat is, vind ik, een onverantwoord maatschappelijk besluit. Die kist net verdedigen. Duidelijk, dank u wel, Mats. Dan nog even waarom naar Onno. Onno, komt die beslissing er voor de verkiezings of na de verkiezings? De eerstvolgende mogelijkheid om dit te bepraten in Provinciale Staten is waanzinnig 22 februari. Ja, morgen hier om 9 uur neemt de agendacommissie van Provinciale Staten een besluit over die worklist, over die agenda. Maar oren we het vervolgen. Duidelijk, dank u wel, Onno.